erotische richten zou moeten gaan, in je eigen taal, dat was in elk geval de aanleiding. Het is ook verdomde jammer dat Delia Bremen en Ria Westerhuis hier om toch wel heel treurige reden niet bij kunnen zijn. Maar ze zijn bij ons, hè. In diezelfde bundel staat ook deze. Het heeft even iets geduurd, maar daar heb je ook wat. Het leg aan de lijzij, maar het steunt er raak. Het stormt er raak. Het zoeg of het een shower in de haven, maar niks, geen bestemming. Het deint als een douwboot, maar geen koers is bekend. Het steunt als Opel heft, maar zonder het eeuwige geklaag. Het sop als een kakie in mijn bakkie. Ja, maar hutseman. Ik kan me eigenlijk voorstellen dat jullie niet weten wat hutseman is. Dat is het heel oude Rotterdamse woord, gewoon voor neuken. Waarom zo ingewikkeld, jongen? Wijze. Als ik weer eens leuk te knoeien, oliedom en ondoordacht, had ik wijze moeten wezen. Want dat wordt van mij verwacht. Falen zonder angst ken ik. Een kunst die weinigen bestonden. Als ik toch eens wijze was, al was het maar voor 1 seconde. Doorgaans gaat ik toch voor gaas, ben erger nog dan gluten. En als ik wijze wezen ken, dan duurt het nog geen 5 minuten. Alles schop ik in het 100 en gooi olie op het vuur. Had ik wijze moeten wezen, was het onze 11e uur. Als onverhoopt iets dreigt te lukken, dan versteer ik het terstond. En mocht ik dan toch wijze zijn, dan draai ik als een klok in het rond.